Vanmiddag bij de SV Oostburg hebben we 18 spelletjes uitgezet voor de jonge jeugd om lekker bezig te zijn met onder andere voetbal natuurlijk. We hebben wat springkussens neergezet in het kader van de Nationale Voetbaldag en het Oranje Festival. We zouden eigenlijk een toernooi organiseren, alleen dat kon vanwege de regels jammer nog niet doorgaan. Dus vandaar een spelletjesdag. Tussendoor is er wat te eten, wat te drinken voor de jeugd. Eind krijgen ze nog een ijsko. En nog een scorekaart met wat ze vandaag bereikt hebben, wat ze gescoord hebben. De jonge kijkers wil ik uitnodigen om gewoon eens proeftrainingen te komen doen. Dat mag altijd. Meld het even aan. Kijk op de website svozorg.nl. Daar vind je alle contactgegevens. Of jeugd@svozorg.nl kunnen we voorzien van alle info. En dan iedereen is welkom. Verder zit ik in het bestuur namens de jeugd. Dus ik vind dit een van de leukere dagen om te hebben. Heel veel jeugd op de velden. Nou, waar ik ook heel blij mee ben is de hoeveelheid vrijwilligers van vandaag. Ik zie echt enorm veel gezichten die hier al de jeugd wil begeleiden. Dus voor 20 spelletjes heb je minimaal 20 begeleiders nodig. En ook de organisatie vooraf. Dit is super gedaan met veel inzet. Dus dat is echt pluim waard. Ik mag vandaag een spelletje begeleiden. Een van de 20 volgens mij. Iets met in de roos schieten, dus ik ga zo eens even snel gaan kijken welk spel dat is. Wat was het, dames? 3-3. Weer een drinkpauze, hoor. Ja, blijkbaar wel. Oh. En wat ben je vanmiddag aan het doen? Allemaal activiteiten. Een spelletje aan het doen. En hoe gaat dat spelletje? Nou, een meneer zegt pak je oren, dan moet je zo doen. Of die zegt knieën, dan moet je zo. Wij moeten trucjes doen met het voetbal. En dan krijgen we elke keer punten. We moeten door de hoepel schieten en dan hebben we punten. En zit je op voetbal? Ja. En wat doe je vanmiddag? We zitten allemaal activiteiten te doen met voetbal. Wat met voetbal te maken heeft vooral. Maar die springkussens hebben toch niks met voetbal te maken? Nee, maar daar kan je op springen en dat is ook wel leuk. Hoe heet jij? Joa. Joa. En wat doe je vandaag? Voetballen. Springen op de springkussen. Springen op de springkussen. Heel veel plezier nog. Dankjewel. En waarom bent u hier vandaag? Want u mag niet meedoen. Ja, vanwege mijn achterkleinzoon, hè. En wat vindt u ervan vandaag? Leuk, ja, echt leuk. Het doel voor SV Oostburg is om natuurlijk om extra leden te krijgen. De vereniging wordt natuurlijk al wat kleiner, dus goed, je wilt toch zorgen dat er meer jeugd aan het voetballen komt. En zeker de afgelopen 1,5 jaar is er niet veel kunnen voetballen. We hebben wel kunnen trainen, maar wedstrijden zijn er nauwelijks geweest. Een beetje onderling hier in Oostburg en ook met onze andere vereniging IJsendijk waar we samenwerking mee hebben. Dus het is, voetballen is toch lekker bezig zijn en dat is voor belangrijk voor de jeugd. Oh, bijna 3. Bijna 3. Nog laatste.